Dit is het plak werd een stukje van de gouden fibula vonden. Je zou het en ik die winnen weer te jaren ontzeker. En nou ja, je hoopt natuurlijk altijd wat moois te vinden. Maar ik leer dat je dat dan ik echt vindt. In het Fries Museum is dit hier het Frieske goud te zien. Het is voor het eerst dat alle bijzondere goudvindsten uit de Ieren Metseeuwen presenteren worden. Binnen Nederland neemt Friesland een hele bijzondere plek in die vroege middeleeuwen. Friesland is het gebied met de meeste goudvondsten. Het enige echt koninklijke stuk dat we binnen Nederland hebben is de Fibula van Wijnaldum. En als je dan kijkt naar andere delen van Nederland, Dordrecht is natuurlijk heel beroemd, Maastricht is heel beroemd. Daar kent men ook wel luxe objecten. Maar de rijkdom die we nu in Friesland hebben, is daar absoluut niet geëvenaard. De meeste van die spullen, van die vondsten, die komen uit de 6e, 7e eeuw. Dan zie je echt een piek in het gebruik van goud voor al dit soort sieraden. In de periode daarna wordt er steeds meer zilver gebruikt en minder goud. Dus als we het hebben over de Gouden Eeuw van Friesland, dan hebben we het eigenlijk wel echt over de 6e, 7e eeuw waarin dat goud gebruikt wordt. En zo zeeg Friesland de roen het hier 600 uit. Een kwelderlandschap op de grens van zee en graide. En de bewenners? Zo zou de vrouw uit het BM-graaf van Hegebuiten de Rutjoen ha. We staan nu in het Noorderleeg, vlak boven Halm. En dit is dan een buitendijksgebied, hè? Een gebied dat niet door dijken wordt beschermd. En een gebied dat in de wintermaanden nog steeds overstroomt. En dat komt het dichtste bij wat we denken over het kweldergebied in de periode van onze Friese koningen. En als je naar dit gebied kijkt, dan vallen een aantal dingen op. Je ziet heel veel gras. Dus het waren uitgestrekte graslanden. En wat je ziet is water. Hè? Je zit vlak bij de kust. Nu zijn hier sloten gegraven, maar vroeger liepen hier allerlei prielen en kreken doorheen. En via die prielen en kreken kon je heel makkelijk de Waddenzee en daarmee de Noordzee op. En dat was de snelweg van de vroege middeleeuwen. Hè. Via de Noordzee kon je naar Engeland, kon je naar het achterland, naar de Franken. En je kon naar Scandinavië. En Friesland ligt daar heel centraal tussenin, langs het water. Het is dan ook net verwonderlijk dat het beroemde skipgraaf dat in de jaren 30 opgeroepen werd in Suttenho, koninklijke schatten bevat die zo'n tien likje op viesten uit Friesland. Johan Nicolai leidt in zijn boek The Splendor of Power de relatie tussen vindsten uit Friesland, maar die uit het Noordzeegebied. Hij vindt genoeg bewijs dat de Frieske koningswienen die in de Ieren Metseeuwen goud en zilver broekten in haar machtscentra. Tegenwoordig heb je koningen die elkaar ook bezoeken en geschenken uitwisselen. Nou, je moet ervan uitgaan dat dat ook in de vroege middeleeuwen het geval was. Dus de koning van Friesland, iemand die de Fibula van Wijnaldum heeft gedragen, die zal zeker ook in Engeland of in Scandinavië en misschien zelfs wel in het Frankische Rijk zijn geweest. Omdat dat was het netwerk waarin men zich bewoog in die tijd.
Na de oogst wordt een watje op een tisje. En in de maand dit. Maar dan mag het al droog, dat weet je, dan is het moe vertrekken. Ja, het ben haast altijd wel de zeilen, ja, die wel wat komen. Ik denk dat het nog niet, en vooral als we aan de Elperdoorn binnen. Dus de rooimachine zonder maar krijgen, dan heb je zo'n heel assortiment mensen. Nou, heb ze iedereen heen. Nou, let ze maar. Gerlof Bergmans vond in 1953 op het terp de fortplaat van de fibula. Het onderste gedeelte van de koninklijke mantelspelde. Ik ga dit hele verhaal net mooi maken, maar wat ik door je in beluisterd heb, dan is dat een vond, maar draineren. Vroeger maken ze de draineersluiven, dan maar de hoorn, groeven ze. Daar is er een op een manier boven water komen, maar dat niet weet wat het weer. Dat vind ik een apparaat zo, dat kan je toch wat waarschijnlijk wel op zeggen. Toen had hij in een vensterbank gelegd ergens in de bijkeuken, wat ik begrepen heb. En toen had hij in de orde en eens keer met je praten. Een zuster van die huid, een tante van mij dus, die er wat meer verstand van, die had er een mooi aan, maar net iedereen die wist dat er ooit goud is hier. Dus ik dacht dat het misschien wel koper was, dat weet ik, maar ja. Van mezelf zei ik koper sla ik er niet uit, zo zeggen, maar misschien dit ik wel, ja. En die had er mooi aan, maar dan had het naar Engeland was het, naar Londen. Dat had ze hem schoonmaken, helemaal oppoetsen en palen, kalfaat en misschien nog wel meerdere plakken. Dat zei ik een beetje aan de rading gaan, maar hij je nooit weg geweest. Dat is een museum daar en dat is afscheid maar een paar wandborden ook. Ik weet niet waar die daar binnen, dus beginnen. Het begin van de week, volgens mij weer het op een Mandy. Ik weer het vlak ervoor weer rekenlijven zacht. En nou ja, vind ik wel leuk vond van die. En dat we dachten van we gaan het nog een proberen. Dat weer een heel stukje wat aan het aanzacht weer. Dus is hard en ik, nou ja, we zijn hier rond ziekje. Je kan qua geluiden wel aardig. Nou ja, uit maatje had het wolf net wat is. Als de wolf net op graven moest. En nou ja, dit weer inderdaad een piep waarvan ik denk van nou ja, dit is inderdaad wel de moeite waard om op te graven. En nou ja, Safi en ik het stukje van die gouden fibula. Het stukje van de kopplaat van de fibula dat Reense Couperus in 2009 vond, werd in het museum presenteren als The Missing Link. Wat zo bijzonder is aan deze plek is natuurlijk die grote fibula van Wijnaldum. We weten dat dat een koninklijk stuk is, wat op deze plek heeft gelegen. En daarmee weten we dat hier iemand gewoond heeft die zo'n stuk in zijn bezit heeft gehad. Nou, en dat is niet een willekeurige Fries geweest, maar dat is iemand van een koninklijke familie geweest. En ik ga er zelf vanuit dat dit echt een koninklijke residentie is geweest. Dus een hele belangrijke plek in Friesland rond 600 na Christus. Ja, en dit was de plek in Friesland in de vroege middeleeuwen. Hier stond een koninklijke hol, een plek waar een koning zijn gasten ontving, waar geschenken werden uitgedeeld, waar sieraden werden gemaakt die aan volgelingen werden uitgedeeld. Dus dit was het hart van Friesland rond 600 na Christus. Jan Zielstra had een passie voor geschiedenis en archeologie. Hij zag als eerste de fibula van Wienaam als het bewijs van het bestaan van Frieske konings in de Eremitsieën. Hij baseerde zijn theorie onder oren op apocryfe boeken uit de oude Universiteit van Frinscher. Nou, dit is een kroniek van de Semis uit 1622, die nog vol staat met apocryfe informatie, apocryfe bronnen. Is die een namen van koningen die te linken binnen qua namenkunde en qua geschiedenis aan koningen die in de Beowulf, het Engelse epos, in de Beowulf neemt worden. Hier is sprake van een koning
Rigoldus Ufo. Dat wie dan de eerste echte Friese koning die over Friesland regeerd heeft. Die naam Rigold betekent in feite Rik Walda. Rig is Rik, Rijk, Rijks. En Walda betekent heerser. Walda is een oude Germaanse titel voor koning, aanvoerder, heerser enzovoort enzovoort. Macht dus. Dus er zit eigenlijk koning van het bevelhebber over het Rijk. Rik Walda. Die naam betekent Winwalda. Woonplaats van de Winwalda en zijn onderhorigen. Nou, kijk ja, hier ben je dan bij de fibula. Dit stukje hekfoon. Dit stukje hekfoon. Dit stukje hekfoon. Dit het rangefoon. Ja. En hier heb ik nog een stukje van foon. En die knap, en die knap nog. Hè? En die knap, zo'n gouden knap hekfoon. Ja. En dit het oude Bergmans, die had het. Jan Bergmans senior had dit voor. En 50 jaren had het dit voor, toch? 53. 53 had het dit voor. De Fiesten van Reitsma in de jaren 80 binnen de aanleiding van de Universiteit van Grace in Amsterdam om in 1991 te starten met een archeologische opgraving van de terp Jitsma, eigendom van Jan Bergmans in Benaam. Een sleufkroon noord-zuid en sleufkroon oost-west hier onderaan. In de bovengrond, de bouwvorst waar die had een pad houden en toen had je laagje voor laagje dat aangeroven. Nou, er werden nieuwe fragmenten van de fibula gevonden. Dus we wisten zeker dat de fibula hier ook daadwerkelijk in de grond was beland. Het is heel belangrijk dat we dat ook konden vaststellen. Maar verder was er eigenlijk niks bijzonders te vinden op die plek. Geen koningsgraf, geen koninklijke hol. En dat maakte de opgraving ook wat teleurstellend. En als je de publicatie leest, dan zie je ook dat men eigenlijk niet echt durft te zeggen dat dit een koninklijke plek is. Want ze hadden geen graf en ze hadden geen hol. En toch zijn de vondsten in mijn ogen overtuigend genoeg. Want je hebt die fibula, er komen een aantal gouden sieraden hier vandaan. Ook een hele mooie hanger die tijdens de opgraving is gevonden. Munten die tijdens de opgraving zijn gevonden. En het allerbelangrijkste is pas een paar jaar na de opgraving eigenlijk in een bak schroot gevonden. Namelijk een klein bronzen stempeltje met een wafelmotief daarop. En dat wafelmotief dat was bedoeld om goudfolie te bestempelen. En die folie werd aan de achterkant van rode almandijn, die rode halfedelsteen die onder andere op de fibula van Wijnaldum zit, werd daarachter geplaatst. En als de zon dan door die halfedelsteen scheen, dan brak die zon. En dan kreeg je een heel mooi effect. En dat gaf die fibula natuurlijk een hele mooie koninklijke uitstraling. Nou, die stempels zijn heel bijzonder. Want met zo'n stempel weet je dat dat object ook hier daadwerkelijk gemaakt is. En we kennen er maar een paar uit heel Europa. En we kennen ze alleen van plekken waar iets bijzonders aan de hand is. Waar een residentie was en waar een edelsmid aan het werk was. Goedemorgen. Dankjewel. Verder. Ja. In het NLR zal het Frieske goud onderzocht worden met de elektronenmicroscoop om meer te weten te komen over de geerstalling van de objecten. Welke stukken hebben we van de fibula? We hebben één zo'n oogje meegenomen en we hebben dat laatste stukje wat de missing link heet. We hebben meegenomen omdat het in de jaren 90 erbij is gevonden met de metaaldetector. En voordat dat stukje er kwam hebben we de hele fibula eens een keer getest in Groningen met XRF om te kijken wat de precieze samenstelling is.
Dat laatste stukje is toen niet meegenomen, dus we willen nu natuurlijk heel graag zien wat dat dan precies is. Ja. En of dat er inderdaad ook bij hoort. Dit is Trontro uitzocht. Je moet echt geduld op hebben. En vooral als het ploegd is, dan vies er als net een piepie. En dit ziet er dan bekend omdat je goud vonden is uit de Anglo-Saxische tijd. En ja, dat wil een heleboel vinden. Ja, dit is dus wel helemaal al uitzocht, dit stuk. In september 2012 docht ek Eelke Algra een mooie vindst in Winnaam. Toen ik door de weekend toen ruimde het zag, iets zo ruimd. Toen ik eerst op een oorstekje was, maar dat wie niks. Ik denk ik ging een zinnen. En ik rond eruit gerucht op ouw. En toen lag ik gewoon bovenop de grond. En zit we gewoon onder de groen voet speelt door het ruim. Dus hij lag omgekeerd, het lijkt krek stentje. Want de achterkant is van zilver. Dat was wat mat en dof. Ik pakte hem op en ik draaide hem om en toen werd hij goud wat er glimde. Ja, ik kijk wel terug van dat dit wat mij de fibel laten maken hier. Want het weer dezelfde stien en dezelfde patroon en goud. Dus. Er weer gauw in die zei van meest een gaspdoornskiltje. Als je de gasp hebt en er zit de angel in, dan zie je gewoon een versiering op die gasp. Dat weet. Het is een schildvormig onderdeel van een gespdoorn. En die gespdoorn was onderdeel van een gesp. En die gesp is van een Engels type. Dus dit bevestigt weer die relatie met Engeland. En als je dan heel goed kijkt naar de manier waarop dat object gemaakt is, dan is het waarschijnlijk in hetzelfde atelier gemaakt waarin ook de fibula van Wijnaldum is gemaakt, of in ieder geval in dezelfde omgeving. En dat laat weer zien dat men zich liet inspireren door omliggende gebieden. De vorm is Engels, maar het is toch weer een lokaal product. Nothing like this has ever been found in Britain before. Over 1,500 pieces of jeweled gold and silver treasure, buried and lost for over 1,000 years. In 2009 wordt in Staffordshire een enorme Anglo-Saxische schat gevonden. Discovered in the summer of 2009 by amateur metal detecting enthusiast Terry Herbert. All of the artifacts are bent, mangled and torn. Who did it belong to? And why was it broken, buried and lost for over a millennium? This is the greatest archaeological mystery in a generation. Eelke, die van jou is aan de beurt. Ja. Volgens mij kijken we nu al ingezoomd op dit randje. Ja. Waar ik hierop uitkom is 59% zilver, of goud bedoel ik, en 36% zilver. Nog wat ijzer en wat koper. Goh, het is wel goud, maar het is bijna zilver. Ja. Het zit echt op de rand. Zit het. Ja. Het is een totaal andere samenstelling dan de fibula van Wijnaldum heeft. Ja, ik denk dat we ze echt omgekeerd. Ja. En ik ging ervan uit dat ze in hetzelfde atelier zijn gemaakt, rond dezelfde tijd. Dus dat betekent of dat niet waar is of dat er een verschillende grondstof is gebruikt. Ja. Ja, het was een geschenk aan iemand met een wat lagere status dan een lid van de koninklijke familie, zou je haast zeggen. Ja. Maar Scherden uit het Noorderleeg werd in 2013 een scherdenhuis uit de ere middeleeuwen reconstrueerd. Zo zoenen door de tijd de boerenwenten eruit zijn. Maar hoe wen de konings dan?
kastelen hebben we niet. En daar staat tegenover dat we toch wel hele monumentale huizen hier hebben. Want als je hier naar kijkt, dan is dat geen veenhut. Hè, zoals we altijd dachten dat zo de huizen eruit zagen. Maar dit is echt een grote, comfortabele boerderij. En als je dan denkt aan de huizen van de elite, dan zal dat nog comfortabeler zijn geweest. Hè. Er zal houten meubilair binnen hebben gestaan. Er zullen tapijten aan de muren hebben gehangen. Ja, de vraag is of we daar ooit achter komen. Want het is heel moeilijk om een terp op te graven. Als je met een terp te maken hebt, heb je met allemaal lagen waarop gewoond is. En je kunt niet zeggen van ik ga een groot oppervlakte opgraven en dan graaf ik de hele nederzetting op. Dus je moet dat laagje voor laagje doen. En dan moet je die laag ook nog eens een keer goed volgen. En hopen dat je in de goede laag zit. Namelijk dat die laag is waar die ontvangstzaal heeft gestaan. Dus het is een soort puzzel. Het is zoeken naar een speld en een hooiberg. Alleen, ik sluit niet uit dat we ooit zo'n gebouw gaan vinden, maar dat is heel moeilijk. In die tijd was de samenleving natuurlijk heel anders. Veel meer een boerensamenleving die uit verschillende groepen bestond. Dus het hele beeld van een koning is natuurlijk wel iemand die aan de top staat, iemand uit de elite. Maar het is natuurlijk niet zo'n absoluut vorst als een koning zoals wij het nu zien. Dus het is, wij zeggen dan ook vaak elite of een lokale heerser of een machthebber. En wat denkt Jan Bergmans over de theorieën van Frieske konings op zijn loon? Daar zit het helemaal net in. Ik geloof dat ik net die rode koning geweest heb, maar dat is het verhaal wat gebracht wordt. En dat is de media die zit er bovenop. Ik vind het prachtig mooi. En de media zeggen waar je niks te doen en dan begin je dat op te dekken. Ja, dan krijg je dat. En die ben gewoon de leeuwen, dan ben ik gewoon de leeuwen net. Ik leeuw het net. En wat denk jou dan? Ja, dat het wel een bepaald centraal punt was. Dat hebben we maar die opgraving was, jongen. Dat bepaalde bronplakken niet ziet, dat het iets west. Maar wat het nou, had hij nog een koning weer en een koningin, of weet ik, misschien wisten ze toen dat hij nog niet van een koning weer, maar daar leeuw ik net in. Wat je wel heel duidelijk ziet is dat in die vroege middeleeuwen dat koningen en koningsgeslachten, dat die in hun afstammingslijn, dat die een lijn naar goden, naar Wodan of Odin zit daar vaak in. Caesar neemt daar eigenlijk ook altijd een belangrijke plek in. Dus het zijn roemruchte voorouders, goden die in de stamboom worden opgenomen. En daarmee zijn die koningen en ook de koninklijke families zijn eigenlijk halfgoden. Of dat zijn mensen met een goddelijke status. En dat is natuurlijk een manier van koningen en koninklijke families om hun macht te legitimeren. Hè? Zij waren meer dan het gewone volk en dat bepaalde ook dat zij aan de macht konden zijn en aan de macht konden blijven. Zoals het nu lijkt, komt er 93% goud uit, 3% zilver en tegen de 4% koper. Oké. 100% zeker en 96% goud. Ja. Ja. Mooi. Geweldig. In Marknesse wordt het bewijs leveren dat de missing link van Reense Couperus echt bij de gouden fibula jaat. Ze het graag hebben, nou ja, net race ik zijn, nou ja, dan krijgen we het van mij. Ja, je kent natuurlijk thuis in de kast houden, maar dit is iets wat in het museum thuis zit. En dit is natuurlijk onderdeel van een groter geheel. Dat is aan het museum te gaan. Is het skonken? Ja, klopt. Hij wordt op werk wel voor gek verklaren. Zeg, wat heeft nou? Oh, daar hier is een slaatje slaan matten. Maar nee, dit is echt een onderdeel die eet erbij. En dan kan je net moeilijk zeggen, nou ja, wat voor waarde heeft het. Ja, het is de waarde van Friesland. Als je naar Scandinavië kijkt, daar hebben we vrij veel grafvondsten. En die grafvondsten, daar zitten ook die fibulae bij. En die komen uit vrouwengraven. Dus het is, wat mij betreft is dat vrijwel zeker dat het een vrouwensieraad is. En dus dat we niet met een koning van Wijnaldum, maar in dit geval met een koningin van Wijnaldum te maken hebben. Nou, het idee is dat je zowel in de koplaat als ook in de voetplaat dat je daar een mythisch verhaal in kunt zien. Dus er is een gezicht in te zien met twee dieren aan weerszijden. Nou, vooral op de voetplaat is dat heel mooi te zien. Dan zie je twee slangachtige dierfiguren die met de snavels naar buiten buigen. En de voeten van die dieren zijn in elkaar gevlochten en die vormen een soort gezicht. En het idee is dat dat Odin is, of Wodan, met zijn twee
hulpdieren die hem informatie toefluisteren op zijn schouders. Dus een Scandinavische scène die is overgenomen op de fibula van Wijnaldum. Het idee was altijd dat datzelfde motief ook op de bovenzijde zou zitten, op de koplaat. En dat weten we eigenlijk pas zeker sinds dat missende fragment is gevonden een aantal jaren geleden. En als je nu naar de koplaat kijkt, dan zie je dus een rechthoekige plaat met 2 ronde knoppen. Dat zijn eigenlijk de ogen van Odin, is het idee. En daartussen zie je een soort neus. En misschien is dat ook wel een onderdeel van een helm. En heel stilistisch zitten aan de zijkant 2 dierfiguren. Het ziekje met de metaaldetector maakt een grote bloei terug. Op een ziekersdag na je Holpeer komen meer dan 300 mensen uit het hele land. De coinhunters gaan hier en daar munten in de groen stoppen. Maar het is net alle jaar goud wat er blinkt. Dit is niet bijzonders, hè? Ja, je weet het net. Ja? Hè? Troostprijs. Ja. Kijk. Troep. Troep? Ja hoor. Het is net eieren zoeken voor volwassenen. En heeft u wel eens goud gevonden? Ja. In het museum in Hoorn, die heeft een gouden mantelspeld van mij. Die heb je aangekocht. Huh? Die was 800 jaar oud, die mantelspeld. Dus dat was uit de tijd van Karel de Grote, zeg maar. Ja, een echte fibula dus? Ja, een echte fibula. Ja. Op de fibula van Hegebeintem zit een grote gouden knop of skief. Maar op die van wie naam ontbreekt er. Het zou natuurlijk eigenlijk heel mooi zijn als we de ontbrekende delen van de fibula nog vinden. Met name de grote schijf die nog op de fibula, op de boog van de fibula zou moeten zitten. Die hebben we natuurlijk nog niet. Dus als die ooit nog tevoorschijn komt, dan wordt de puzzel van de fibula van Wijnaldum nog steeds completer. Dus dat zou heel mooi zijn. Hij kan ook wel voorwerden. Hij kan wel een... Je weet het net, maar ik denk altijd dat het nog loopt. Het zou heel mooi zijn als er naar boven water kwam. Nou, daar hoop je wel op, ja. Dat zijn de echte toppers, ja. Maar voor het werk goudziekerstiet is, gaat er eerst een seizoen doorheen. Want in Wijnaldum met het goud van de boer nedig de groen in. En of de terp in de toekomst nog meer van haar geheimen prijsjan zal? Ik houd van een beetje uitdaging en ik jet van Fries worden. Nee, dat wordt hem net. Dat wordt hem net? Dat is net mogelijk. Waarom dus je dat? Ja. Ben je net een Fries worden? Ja, want je praat het hartstikke goed. Ik ben het eens wolven. Van mij wel, want ik viel met Fries.